Gis met? Geef voor de prins. Ja, maar dan... Het is natuurlijk wel een verhaal. Maurits is het, hè? Ja, Maurits. Maurits de Eerste. Ja. Deze is een scepter vergeten. Dit is een scepter vergeten. In de kroeg. Of En in wat- het restaurant. En de kost hem normaal gesproken, kost hem dat... Een vaatbeer. Zo gaat, denk ik. Oh, Dat kunt van mij. ja. Ja, 3 minuten rijden. Ja, Ken ik in die 3 minuten, ken ik dich nog een paar vragen stellen? Nee, zeker. Moet ik dan... Zeker. Hoe wil ik zitten? Achterin? Ja, of eigenlijk verder toe af achterin. Oké, jong. Ja? Ja. Nou Ja, ja, dat goed. is het trouwens. Bjorn, Bjorn. je bent nog ceremoniemeester. Och, vandaar dat ik... als een gekke... Handig chic. Ja. Want we hadden de auto zien staan. Ja. En toen zien we even een broertje gaan eten. Toen kwamen we terug en toen auto weg. We dachten van dan is iedereen weg. En wat schetst ons verbazing? Dat is Komt de Prinsenwagen beraan. Met hoge snelheid, om dit ding te houden Ja, natuurlijk. ja. Ja, ik hoef aan de ceremoniemeester natuurlijk niet te vragen of ik hem zo lang vast moet houden. Ja, je kan ze niet wegrennen, Bas, dus... Dat is lang geleden. 20 jaar. 20 jaar geleden. En wie vult dat? Ja, als van ouds hè. Als van oud? Nee, dat verliert ze niet meer. Dat is eigenlijk nog de huis erbij doen natuurlijk, hè. Dat is helemaal zo en dan pak ik die papieren. Het is dat de prins er kap zelf bij zich had, anders... Het is een echte ceremoniemeester. Ja, zeker. Hè? Ja. Ja, we hebben de Limburgse scheldwoordenkalender even gescoord. Kun je voor de prins opzoeken? Ja, dan hier. mag stoer met camera en al, mag ze nog scepter gewoon brengen. Het wordt alleen maar leuker. Waar ga ik zitten, jongen? Ja, dan kan je... Dan kan... Oh, geweldig. Ja, ja. Hé, wat zal der Maurits opkijken als... als we hier met de in de camera binnenkomen en... Dat ding is ook. Ja, lukt dat? Oh jongens, hier wordt geschiedenis geschreven. Zeker. Doe vast je snel, zeggen ze dan. Ja, bijna. Hoe lang ben ik al ceremoniemeester, Bjorn? Maurits is mijn 4e prins. Oké. Ja, Joost zei had het, ik denk 25 jaar geleden opgepakt. En ik ben een trotse opvolger van Jos. Ja, Maar- sorry, ik heb de rem niet. Hè. Ja, is niet erg. hey, maar wat deed ik voor deze ceremoniemeester was? Zo ze toen nog al bij de verein? Ja, ja. Ik ben 8 jaar geleden ben ik bij de Elverhout gevraagd. En het wordt het fijnste wat me ooit gebeurd is, dat meen ik serieus. Even los van vrouwen en kinderen en dat soort dingetjes. En ik ga altijd in vergelijking, Bas. Ik zeg altijd, er zijn 20 Formule 1 coureurs. Maar dan zitten er maar 11 in de Elverhout van Kerkhoff. En ik ben eentje van die 11. Dus eigenlijk ben ik unieker dan Max Verstappen. Sprak hij bescheiden. Strak hij bescheiden. Nee, maar in de vastelovendwereld moet ze dingen met een vette knipboer zeggen. Zeker, zeker. Maar mij is wel duidelijk waarbij het hert voor de vastelovend zit. Absoluut. Op de juiste plek. Absoluut. Het is bijna een dagtaak, maar nou ja, het is 6 weken knallen. En met alle plezier, alle liefde, ook voor de prins, absoluut. Wie doet dat met een werk? Ik kan mijn werk goed zelf inplannen. En wanneer ik op woensdagmiddag iets met de carnaval had, dan doe ik toch op zondagavond werken. Dus wat dat betreft vind ik het allemaal netjes geregeld, gelukkig. En ook zonder steun van de werk en ook zonder steun van partner, mijn vrouw dan, is dit ook niet mogelijk. Oké. Dus, Hey, dit is dus de vierde prins, die is die ja, als ceremoniemeester begeleidt. klopt. Is dat standaard dat de ceremoniemeester ook de chauffeur is? Nee, want de chauffeur die zit in het regiment. Alleen die had vandaag hun zogenaamde stieftongsdag. Dus het regiment is vandaag op pad. Met z'n allen, met de vrienden. Die gaan naar Valkenberg, die gaan Valkenberg onveilig maken. En dat betekent dus dat er geen chauffeur had. En ik drink geen alcohol, dus dan kan ik de luxe wagen rijden. Oké. Goh, een Bob. En Bob, absoluut. Een Bob in plaats van een Bert. Ja. Beschonken en rijdt toch. Ja, precies. Heel verstandig inderdaad. Hey, en waarom drinkt zich geen alcohol? Met een glaas bier maakt ze me blij. Oké. Ja, en iemand moet nuchter blijven, de tijd in de gaten houden. Is ook deels mijn rol natuurlijk als ceremoniemeester.
Kijk, en daar steunt ze. Daar steunt ze. Oh, want die mag natuurlijk niet naar binnen zonder scepter. Ik denk niet dat we naar binnen wil zonder scepter. Oh, dit is leuk. Oh, jongens. Oh, dit had ik echt niet gedacht wie ik vanmorgen opstond. Even kijken. Oh ja, de spiegel zie ik dat... Dat is in de volle tax. Ik denk, wat doet dat lang? Maurits! Ja. Ik heb van die ceremoniemeester het voorrecht gekregen. En dit is niet geanceneerd. We kwamen hem toevallig tegen. We hadden ook eigenlijk gemist, omdat de wagen alweer weg was. Er komt een aangereden en hij ziet wat aan de hand is. En ja, als alprins van 20 jaar geleden is het me een groot voorrecht om die een scepter te mogen overhandigen. Zodat steeg op en top naar binnen kent. Vingertje met de huisje erbij ook. Alles compleet. Hoe is het er nou toe? Oh, schön. Ja? Ik vind het amuseren. Het is echt... ik was 2 weken bezig met het ticket vlot en met zijn zon offenen. Hey, maar nou, de voetbalverein, Ja, wat hestig met met de voetbalverein niks. Nee? Het is een kindermiddag en voor jullie is het met de kinderen. Dat is amuseren. Maar het hoogtepunt is de schoolprins zelf. Dat is... ik ben waar is de met schoolprins? de ver... dit is de Singdink. Mogen we even mij lopen? Zeker, Ja? zeker wel. Hey, wat chique muts, man. Dank je. Zelf ontworpen? Mogen Nee, we dat ontwerpen? is weer een standaard ontwerp. Oké, Nee, standaard van de Prinsenrood. Ja, Er staat wel die naam op aan de andere kant. Aan de andere kant is het niet. Oké. Nee, maar dan ben ik weer veel compleet met mijn scepter. Ja. Anders wordt het... Fijn dat we er een kleine bijdrage aan hebben kunnen leveren. Vind ik echt top. Ik ga wel stress, kan ik je vertellen. Ja, dat geloof ik. Want, ja, Bjorn, ik zei net nog iets in de zin van prins die scepter vergeet. Dat betekent Iets met Vaasbeer. een glaasje cola aanbieden aan alleen. een glaasje cola. cola. Ja. Maar weet Of iets anders. je wat ik nog zo schön denk? Dat is mijn scepter hier over. Je hebt het even die. Ja, dankjewel. Gisteren mee Oh, Wat moet ik? Dan moet ik even naar de huisje, anders is het te lastig. prik mij maar gelijk. Maar mensen hem hier aan hebben. Doe maar hier op. Zo, met z'n allen. Wow, handig chic. Als Tegen beloning. hier de ganse vaste lovend mij. Ja? Maurits, jazeker. Ja, wanneer ik tegen Anne zie, dan is het een probleem, hè? Dan krijg je er een terug voor mij. Kijk eens, hij steekt ook wat. Wie chic is dit? Oh, jongens, kijk. Maar jongen, de rest van de crew moet nog... Ja, ja. Dat we nog wisselen van camera, Probeer het maar eens. Oké. Of dat gewoon het kan, dat twijfel ik al. Oh mijn god. Ah, dat is slauw. Ik ken niet dat ik die jasprong kapot heb, maar dat ik zal mijn best doen met het net. Oh, zit er goed vast, Weekends, hey. Ja, als de beelden niet goed worden, dan weet je van hoe het liep. Ja. Ja, En dich, nooit die camera afgeven. Het is hetzelfde als een prins die zijn scepter afgeeft. Maar, je ziet een goed Wie vindt ze hem? Ik ben zien via de prins als ceremoniemeester. ja. Wat vindt ze van hem als ceremoniemeester? Oh, dat is wel goed. Ja, hè? Drinkt geen alcohol, kent ze hem een boodschap sturen. Ja, Die nou- neemt ze zelfs een cameraploeg mee. Ja, en is als goed is jong om iets te stiegen. Want mijn opa is jaren geleden is het ceremoniemeester. Ja, echt jarenlang, dus is Ik treed opvolger van. in de voetsporen van zijn opa. Heb ze zien opa gekend? Ja. Oh, leuk. Zeker. Ja, Leuk, geweldig. ja. Zo is het maar. Kijk, klinkt sterker sinds dat hij kerk was. Ja. Ja, Hoe ik nou? nu doen we nog. Hey, maar dit zijn toch de dingen die de vastelovend leuk maken, of niet? Heerlijk toch? Zeker. Toevalstreffers, rare dingen. Ja. Dingen waar ze over misschien 10 jaar nog over prots.
Het is vrij uniek. Ja, wij liepen over de markt en we hadden de Prinsenwagen zien staan. Dankjewel. Is dat alsjeblieft. En toen zien we een broertje gaan eten. Toen kwamen we terug, Prinsenwagen weg. Oh, hebben we ze gemist. Kump heen, naar het aangereden. Ja. Omdat, en ik moet heel eerlijk bekennen, ik ben 20 jaar geleden ook hoogheid geweest. En dat is het eerste wat ze altijd proberen als ze net prins is. Dat is om de scepter afhandig te maken. Dat in een onbewaakt moment. Maar ik weet niet of dat al een keer geprobeerd was bij Maurits. Om hem even Nee? En dan doet het gewoon zelf. Ja, maar kijk, hij is pas 2 weken prins, dus we nog 4 weken. Dat moet je proberen. Ja. 4 weken me echt perfect in de pas te doen. Ja. Lukt aardig bij, dat is heel goed. Hey, hoe ver zitten we eigenlijk in de... Oh, we zien kloor. Nou, toeval bestaat. Hey, hele fijne vastelonden. Fijn dat we ook... En ik kon hem echt met trots dragen. Hey, schöne middag nog. Ja, enorm bedankt.